In beweging, dat is het thema van de Grutte Atelierroute van dit jaar. 2 weekenden is het werk van zo'n 30 kunstenaars te bewonderen, maar dit hier een nieuw element: films en documentaires. We hebben nu kunstenaars naar huis kunnen halen die video en film maken, dus bewegend beeld. Dus ook letterlijk is er beweging in de route. En we proberen eigenlijk ook wel te kijken naar mogelijkheden of we ook muziek op de route kunnen gaan krijgen. En het mooiste zou ik vinden als er ook een stuk theater kan komen. Maar dat gaan we volgend jaar overbuigen, want we zijn nooit klaar wat dat betreft. De route begint in Boerum en eindigt 200 kilometer later in Zoutkamp. Een hele club van kunstenaars door mij. En daarom kwamen ze snijdt een beetje bij in oor. Heel inspirerend. Ja, we krijgen er echt heel veel zin in. Ook de verschillende materialen en vooral de verschillende verhalen die iedereen met hun kunst. Want ik zeg wel dat mijn kunst persoonlijk is, maar ik denk uiteindelijk is alle kunst natuurlijk een soort uiting van iemand. En ik ben daar heel benieuwd naar wat iedereen te vertellen heeft daarover. De kunstenaars elkaar vaak niet kennen. Dat is heel gek, want je denkt het is toch een betrekkelijk klein gebied. Maar mensen die het landschap hier kennen, je hebt de meest kleine gehuchtjes en buitenplaatsen. En kunstenaars die hebben de neiging om zich nogal een beetje af te zonderen in hun eigen ateliertje. En we zeggen in de weekenden zitten ze op hun eigen plek met de bezoekers. Dus voor die tijd gaan we gewoon iedereen met elkaar laten kennismaken. Op 8 maart begint de atelierroute en daar zocht zowel de organisatie als de groep kunstenaars naar uit. Ik ben heel benieuwd. Ik ben ook heel benieuwd wie of hoeveel mensen erop afkomen. Het is ook wel een beetje spannend, want mijn werk is wel vaak heel persoonlijk. Dus het laat heel erg een persoonlijk verhaal zien. Ik ben heel benieuwd. Ja. Ik ben zelf altijd heel enthousiast bezoeker. En dan komt ook al mijn familie uit het Westen. En die logeren dan bij mij. En dan gaan we met z'n allen op pad om de kunstenaars te bezoeken.